Het is nog heel tijd simmer in Friesland en wij hier nu het betere waar van Nederland. Maar ik wil even waarom nou van de morgen tijd. Toen heb ik nog een paar opnamen maken van de mist over het veld. Het dampen waar. Ja, prachtig om te zien. En dan moet die zinnen er terugkomen. En als die zinnen er dan terug is, dan is de kleer, dan lost die mist ik zo op. Maar we komen natuurlijk wel letter in de tijd. Wel, het waar. Joen en vannacht. Ik hoor het op droeg waar. Flinke opklarings. Kans op mist, mistbanken, dat was scoring van het verkeer, want op plekken kan het wel dichte mist worden, hield ik voor het kust- en waardgebied en op die zomer. En verder is een temperatuur om er bij de 14 of 15 graden heen, in het oosten en het zuidoosten, zo'n 12 graden. Er is haast geen wind uit het oosten, maar krijgt 1 en 2. Terug naar morgen. Dan komt de starig gewoon wel meer wind, maar ik wil eerst het waarbeeld. Een prachtige simmerdag, een volle simmerdag. Een dag ik voor het stroom, voor de mensen die nog op vakantie binnen in uw provincie. Vierde een hege temperatuur, zo'n 24 tot 26 graden. Volop simmerwarmte, maar de wind uit het oosten, die wordt matig. Letter in het watergebied vrij krachtig, dus een waarschuwing voor de wetensporter, al onder wind. En in de nacht, dan sneeuwt wordt die wind zelfs krachtig, krijgt 4 tot 6. Misschien bij vlagen wel zon. Dan terug naar het fruitsjoch. Sneeuw en daar mooi zinnen en mooi bewolking. Maar ik mooi warmte nog heel tijd. Ik denk sneeuw zo'n 24 of 25 graden. En we hebben sneeuw een krachtige wind uit het oosten mooi. Dan sneeuw zo'n 23, 24 graden en nog altijd een zinnen en droog waar. En op maandag ik nog droog waar, maar zinnen, bewolking en dan wordt het zo'n 22 graden. Zo is en blijft het nog altijd een simmer, maar simmerwarmte. Ja. En we moeten morgen maar weer even in het simmerwaarsje.